truckparking Maasvlak de Plaza is 3 jaar geleden geopend. Vrachtwagenchauffeurs kunnen hier veilig en comfortabel dicht bij de terminals parkeren en overnachten. Maasvlak de Plaza is nu uitgebreid met nog eens 210 plaatsen en vandaag mag ik er een kijkje gaan nemen. Locatie Zuid is klaar en open. Waarom investeert het havenbedrijf in parkeerplaatsen voor vrachtwagens en hun lading? We vinden het ontzettend van belang dat zowel de chauffeurs als de lading op beveiligde locaties staan. Er wordt toch heel veel lading gestolen. Maar het is ook van belang voor de chauffeurs dat die ook weer uitgerust op weg kunnen gaan. En vandaar dat wij hier op deze locatie hebben geïnvesteerd. Maar dat doen we niet alleen hier, we doen dat ook langs de zogenaamde topcorridors, topcorridor Zuid, topcorridor Oost. Samen met het Rijk, het ministerie van INW, samen met een aantal provincies en gemeentes willen we meer van dit soort voorzieningen langs de topcorridors hebben. Om vrachtwagens veilig toegang te geven tot de containerterminals werkt het havenbedrijf nauw samen met Secure Logistics. Zij leiden het bezoek van 10.000 vrachtwagens per dag aan de haven in goede banen. Hoe het werkt kan Cor Stolk ons vertellen. Dat doen we met de Cargo Card, Marieke. De Cargo Card is een kaart waarop de persoonsgegevens van de chauffeur staan en de bedrijfsgegevens. En op basis daarvan kunnen we toegang geven tot de terminals en Maasvlak de Plaza. Klinkt heel handig, de Cargo Card. Kan je er nog meer mee? Ja, niet alleen Maasvlak de Plaza. Je hebt met de Cargo Card toegang tot een heel netwerk van parkeerplaatsen in en rondom Rotterdam. We kunnen zelfs de betaling voor bedrijven organiseren via de Cargo Card. En sinds kort kun je er zelfs mee inloggen op informatie-apps die terminals hebben, waarmee ze chauffeurs voorzien van informatie over bijvoorbeeld de status van hun container. Het ziet er nu allemaal prachtig uit hier op locatie Zuid, maar wat kunnen vrachtwagenchauffeurs nu allemaal verwachten? Degene die daar alles over weet is exploitant Tom Barten van Truckparkings Rotterdam. Ja. Hoeveel vrachtwagenchauffeurs hebben Maasvlak de Plaza bezocht in 2019? Als we de grote truckpark aan de overkant Maasvlak de Plaza bekijken, hebben we daar ruim 100.000 betaalde overnachtingen gehad in 2019. En eigenlijk kun je zeggen dat we bijna elke werkdag meer dan vol staan. Het ziet er allemaal prachtig uit, maar wat is er nou eigenlijk allemaal hier te vinden? In totaliteit is dit de ultieme stop voor de vrachtwagenchauffeur. We hebben dus 2 keer nu een beveiligde truckparking met alle voorzieningen op het gebied van veiligheid en comfort voor de vrachtwagenchauffeur. Dus we hebben douches, we hebben wasmachines, we hebben drogers. We hebben de bewegingsbank waarop men actief kan zijn. Daarnaast hebben we een uitgebreid tankstation van Shell. We hebben een restaurant en een aantal andere voorzieningen in het gebouw hier. En we hebben ook nog een truckwash. Wat een luxe, een truckwash op van dit formaat. Waarom deze locatie? Waarom deze locatie? Ja, het is op de Maasvlakte en de Maasvlakte is natuurlijk volop aan het groeien. Wij zijn ook de enige truckwash waar je online kan reserveren. Dus ze hoeven niet meer in de wachtrij te staan. Ze kunnen een tijd aanklikken en racen gelijk naar binnen. En we zijn nu ook de grootste truckwash van Europa. Onze vrachtwagen kan weer schoon op pad. Met de Zuidlocatie-uitbreiding kunnen nu 567 vrachtwagenchauffeurs hun vrachtwagen op Maasvlak de Plaza parkeren. Wil je nu meer weten over Maasvlak de Plaza of misschien wel zelf je vrachtwagen hier parkeren? Kijk dan op www.portofrotterdam.com/maasvlakteplaza.